Ja? Zo moet het lukken. Er zijn altijd wensen. Het gedicht heet Verlanglijstje. Graag vleugels om te zwermen in een zwarte spreeuwenwolk. Ze hoeven niet heel groot te zijn. Buitelen, duiken, keihard vliegen, wenden en kwetteren in zwerm. Niet alleen zijn, zo net voor de nacht. Mee te doen met het ballet De Samenspraak van Spikkels. Vleugels alstublieft. En verder niets. Van lisdodde tot gedicht in 8 stappen. Zoek lisdodde aan de waterkant, knip een arm vol lange bladeren, vlecht een mandje als een biezenest, zit stil naast het lege mandje. Leg een windei en broed. Broed op dodden, dooien en kakelverse woorden. Knutsel en dodde lisdartel mee. Duw het mandje van de oever af, de vijver op, het drijft, de woorden niet. Ze spoelen nat uit naden en kieren. Een leeg nest, een gedicht zwemt uit zicht. Ongeacht welke horizon dan ook. Credo. Ik geloof in de warmte van doorgestikte dekens, grote bekers thee, vuur en handgeschreven post. Ik geloof in de zachtheid van fluweel en mensenvel. Slagroom op de tong of een lichte zomerbries. Ik schrijf geen heilige verzen. Ik schrijf geen regels voor. Ik leur niet langs de deuren. Ik schrijf dichtregels en geloof in de vanzelfsprekende verspreiding van warme zachtheid. En tot slot, als je hier staat lijkt je best een dichter, maar hoe begint dat eigenlijk? Hoe gaat dat? Waar komt dat dan vandaan? Hoe word je dichter? Ga naar buiten. Met blote vliespoten. Trappel op gras en loer met haviksogen naar de opkomst. Slok slobber als een nijlpaard. Snuif kevergulzig de gistende metamorfoses. Kom dichterbij wat staat en schrijf op. Voor wie niet van dieren houdt, ga naar buiten. Graaf daar waar de sneeuwklokjes luiden en schrijf op.